voel julle as 'n familie dat die ou nou ontsnap het? Ek voel dit as ek weet nie wat om te sê nie because hy as eintlik 'n hele te mekaar besigheid want ek weet as jy gearresteer word jy kan nie langer as 48 uur aangehou word in die sel nie. Verlede weekend maandag was ons daar gewees vir die polisiestasie was mos 'n public holiday gewees die maandag. Toe het ons mos nou eers by Kudu toe gaan ons nou Pero toe. Ook al die warrant officer het ons gehelp daar en ons het die foto aan hom gewys vir die man wat daar voorweek hy gaan kyk in die sel uit gesê is dieselfde man wat op die foon is. Hy is in die sel hy is in aanhouding. Toen moet zeggen, was hij gaat die Dinsdag hoofd toe. Die Dinsdag gaat hij hoofd toe. En toen wordt hij weer terug politiestatie toegestuurd. Hoekom was hij weer terug politiestatie? Thuis had ik eigenlijk opzet. Dus hoekom wordt hij weer terug politiestatie toegestuurd? Nadat hij op de rond toe moet gegaan. En wat ons weer van politiestatie toe om te vragen, hoekom is hij niet? Want ons heeft iemand bij de tronk gevraagd of hij daar is. Toen zei hij, nee, hij is op die tronkje. Maar iemand heeft hem gekregen in de cellen, bij Piabelse cellen. Nou, van ons nog weer om te vragen, hoekom is hij er niet op de rond toe nu, hoekom is hij er weer? Toen zei hij, of ons zei ja, ons moet niet vragen, allemaal die vragen, ons moet het was zijn lawyer vragen. Nou, hij is ons nou reden, hoekom hij kansen krijgt om te ontsnappen. Hij is uitgegaan op iemand anders zijn naam, het gereleased geweest. Verstaan? En die persoon is een Pero. Ook bij Pero? Ja, hij heeft die persoon 3 gram tik gegeven en geld gegeven om op zijn naam uit te kunnen gaan. Tik gegeven en? Geld gegeven. Oké. Nou, hij is al weer op vrije voeten. Verstaan? En hoe voel julle? Ik is upset because wat maakt het dan alles kan voor hem weer terug politiestatie toe sturen. Nadat zijn tijd klaar geweest is in die cellen en hij heeft voorgekomen en hij moet op de rond toe gaan. Hoe het dan voor hem weer terug politiestatie toe sturen? Als je hele corruptie zeg je dat aan gaan halen, dat is waar op ik op de neerkom. Voel julle dat julle leven in gevaar gesteld is? Ja.